ik ben Ralf en jullie kijken naar Welkom in Nederland. Nou, je hebt gewonnen met het Eurovisie Songfestival voor junior. Had je dat verwacht dat je zou winnen? Absoluut niet. Ik dacht echt niet dat ik zou winnen, want je staat er eigenlijk als Nederlander. En ik vind het ook fijn om geen verwachting te hebben als ik ergens aan meedoe, want dan kan het alleen maar goed eindigen. Na enige tijd door die finale heen begin je wel te denken, ik zit wel hoger dan ik überhaupt gedacht had kunnen hebben. En dan uiteindelijk toch die eerste plek, en dat is natuurlijk helemaal te gek. Je bent nu internationaal en nationaal bekend. Ja, vooral nationaal heel veel bezig, maar we zijn ook internationaal met veel dingen bezig. Dus het blijft altijd druk en leuk. Je bent nu ook, je zit op de dansacademie. Denk je dat je ook veel meer gaat doen met dans of denk je dat je meer gaat zingen? Ja, ik denk dat ik het altijd hou op een combinatie van de twee. Ik wil me gewoon ontwikkelen in dans en in zang en er gewoon doorheen gaan, zodat ik zo goed mogelijk een show kan neerzetten en ook gewoon voor mezelf dat ik goed kan dansen en zingen, want dat is ook gewoon leuk om dat te kunnen. Je hebt nu ook, je vrienden, hoe vinden die het nou dat je nou echt een bekende Nederlander bent? Ja, eigenlijk vinden ze gewoon heel leuk en maken vaak grapjes over. Ik kan er altijd wel mee om lachen en ze doen niet anders of zo tegen me, daar ben ik heel blij mee natuurlijk. Dus dat is niet heel veel veranderd ofzo. Wat zijn je verwachtingen nu van om met Gorkum op te treden? Sorry? Wat zijn je verwachtingen om hier op te treden? Als ik hier op ga treden? Nou, ik denk gewoon een enthousiast publiek, een leuk optreden ook en we gaan gewoon knallen. Nou, ons programma heet Welkom in Nederland. En wat vind jij nou het mooiste aan Nederland? Wat ik het mooiste aan Nederland vind is... Of het leukst? Nou, wat ik het leukste aan Nederland vind is eigenlijk gewoon het hele enthousiaste publiek. Het hele een publiek dat gewoon heel gesupport. En daar ben ik altijd heel blij mee.